Ja, persoonlijk record, dus kan ik alleen maar tevreden zijn. En dan als je net 100ste de eerste plek mist in de B-divisie, ja, dan mag je niet ontevreden zijn. Vond je het jammer dat Sjaak 100ste sneller was? Ja, ik baalde wel eventjes. Ik zag wel precies dezelfde tijd. En afgelopen vrijdag het NK, eerste afstand op 500 meter, moest ik ook tegen hem. En het was precies hetzelfde dat hij 10 seconden later werd gecorrigeerd naar een 100ste sneller. En dat was nu weer precies zo. Maar ik mag niet ontevreden zijn. Ja, het ging best wel goed eigenlijk. Vooral de opening ging weer als van ouds. Het gaat de hele jaar al een beetje goed. En ja, goed, voor de rest kijken we altijd meteen verder. En wil ik het liefst die laatste 200 ook goed doen. Maar dat daar vond ik nog wel tegen. Hoe liep die technisch? Technisch liep die best wel goed. Ik was heel rustig. Maar ik heb nog niet het idee dat ik heel veel overhoud om dan nog vermogen erin te leggen, het laatste stuk. Hoe ging je race? Opening was heel goed. Ik, ja, voor mijn doen was het echt ruim 10 sneller op de eerste 100 meter dat ik ooit geweest was. Mijn eerste bocht was iets onwennig, maar ja, daarna trok ik hem heel goed door. Dus de eerste bocht heb ik laten liggen eigenlijk. Was dit eigenlijk wat je ervan verwacht had, je eerste World Cup? Ja, ik wist natuurlijk wel dat de vorm er zat en er nog steeds aanwezig was. Vanmorgen goed ingereden, ja, heel de week loopt het al lekker. En ja, je wordt gewoon nog steeds geleefd eigenlijk, als je nog steeds in die flow. En dan weet je gewoon dat je hier goed aan de start kan staan en goed mee kan doen als je die tijden ziet, zeg maar. En als ze precies weer stranden op jouw tijd, ja, en behalve Sjaak, nou, dan gun je Sjaak wel het meest natuurlijk. Maar dan slik je wel eventjes en denk ik had wel één willen worden. Betekent deze eerste plek nu dat je naar de A-groep mag? Ja, ik mag nu zondag in de A-groep starten. Dat is wel top, want het begint namelijk, de B-groep begint om 9 uur. Dus nu kan ik gelukkig iets langer blijven liggen.